Jorbert is het sprookje van het lelijke eendje die uitgroeide tot een mooie zwaan. Hij heeft in de loop van de jaren namelijk een ongelooflijke ontwikkeling doorgemaakt. Hij heeft het afgelopen jaar goed gepresteerd in de thuissport, wat geresulteerd heeft in het Nationaal Kampioenschap Jongelingen. Tijdens de verrichting viel hij op in het goed beheersen van alle 3 de disciplines. Hij viel namelijk op door zijn natuurlijke houding, zijn front en goed gebruik van het achterbeen. De menners en ruiters die prezen zijn inzet, instelling en omschreven Jorbert als een hengst met heel veel go. Hij kan daarbij wel iets meer schoudervrijheid laten tonen. Hij komt uit een hele mooie moederlijn. De moeder is een eerste premiemerrie van Jasper. Zij heeft al een ster en een kroonmerrie. De kroonmerrie heeft een IBOP van 78. Tuigtalent is mede door zijn vader Maurits en door de aanwezigheid van Jasper in de afstamming ruim voorhanden. Jorbert past bij merries waarbij instelling, kruislengte en houding kan verbeteren. Tevens kan hij een positieve invloed hebben op het gebruik van het achterbeen. Jorbert is drager van het waterhoofdgen en hij wordt ingeschreven onder de naam Jurre 495.